Op gewoon plakken wie in de oranje tijd wel eens confrontaties tussen rivaliserende motorclubs. De politie treedt er hutje op en er worden bijeenkomsten verbinden. De Koninklijke Motorrijdersvereniging Nederland baalt ervan dat het grote publiek een negatief beeld krijgt van alle motorrijders en clubs. Ja, wij balen er heel erg van. Dat is niet leuk. Want als vereniging dan knak je constant er teugen om het motorrijden in heel lift te brengen. En dan wordt het op deze manier door de justitie en de media wordt het afgebroken. Een lietse groep verpest het voor de rest. Net alle motorrijders binnen crimineel. Nee, absoluut niet. Die komen enkel met het gezin komen ze ergens in leuke toerritten rijden. De motorclubs die zetten hele leuke ritten uit. Dan weet je op zondag en op zaterdag leuke ritten rijden kunnen. Nou, dat is gewoon geweldig en dat moet blijven. En dat moet niet zo wezen dat alles afgelast wordt doordat nou 1% van de motorrijders crimineel is. Dat kan niet zo waar wezen. Kom bij voetballers is ook 1 of 2%. Wordt ook niks van afgelast. Dus in dat opzicht dan denken wij onszelf, dat kost heel veel geld. Terwijl het de motorrijder zelf heel veel geld insteken moet om zijn hobby nog op een leuke manier te beoefenen. Harley-Davidson-bouwer Steven Rossier van Muta Choppers in Bolzert vindt het flauwekul van justitie om boppen op de motorrijders te zetten. Weet je wat het is? Als er een motorrijder ergens aankomt in een dorpje of bij een cafeetje of die wil een bakje koffie drinken, dan hoef je de kinderen niet binnen te halen. Laat de regering nou naar zijn eigen volk kijken. Joris Demmink. Van justitie. Als die man op zijn motorfiets ergens aan komt zitten, dan kan je de kinderen binnenhalen. En dat gaat ergens over. En dat soort dingen, ik word er scheidsziek van. Wat justitie doet is wel criminele activiteiten oppakken van bepaalde clubs. Nee, dit is stemming maken. Dit heeft niks met criminaliteit te maken. Maar dat is mijn persoonlijke mening. Na dit zal er weer iets anders opgeblazen worden waar men massaal achterna gaat. De KNMV is benauwd dat justitie Zadrogjet aansteekt nog de motoralversterentocht verbinden wordt. 3600 motorrijders zitten erbij. Nou, het zou schandalig wezen dat op een gegeven moment afgelast wordt omdat er maar 1% van de motorrijders is die de bende eigenlijk een beetje vernachelt.